Dit is erop, hè. Ja, dit is erop. Kom maar. Kom maar. En als de fluitjes en de voeltjes komen bij die en die binnen huren zo met ik het bij die, ja, prachtig. Je fluitje meest om jaars, hè? Dan komt de drone daarachter erbij. Je hebt hem ook al. Prachtig, hè? Ik vind het ook prachtig. Kom maar. Kom nou. Kom maar. Jo. Kom maar. Kom maar. Hé? Fret me wat. Ik heb een fret me krijgen. Kom maar. Lekker eten. Jo. Zie je het. Pak een mooi pik mooi de hand bij. Kom maar. Eet maar op. Gebeurt niks. Lekker hè? Mooi hè? Of net? Kom maar. Dat is wonderbaarlijk hè? Ik heb daar nog het jouw. Dan heb ik een wonder. Het voeltje dat ze op die tak komt. Het beste. Ja, kom maar. Ja, lekker hè? Beetje voeltje. Kom maar. Kom maar. Kom maar. Kom maar. Op een gegeven moment ben ik achter in het hokje. Toch een sigaretje draaien. Ik zit gewoon op een takje van me zitten als jong. Ik dacht, wat nuver. Wat nuver. En nou, laatst een week in de keuring werd de koren waar. En ik kom thuis, en dan kreeg de ijsmoeds op. En de hoert, ik hem op me in. En ik leed de hoert aan, ik mijn auto dal. Je zit er meer op de rond van de hoert zitten. Ik dacht, dat moet net vreemder worden. Nou, toen moest ik nog Fury. En ik ging wat cheert in de hoorn. En ik ging vlak bij me zitten. En ik ging wat cheert in de hoorn. En veracht, toen pikte hij me de hoorn. Beetje voeltje, hè? Kom maar, lekker hè? En Lizzie, jou hier elke maand hier nou op de knibbels? Ja, allemaal, ja. En dan straks voor je in de keuring. En ik kom thuis. En dan komt de drovel in. Dan zeg ik, dat morgen ben ik met fretten na. Goeie. Dit is Radio Friesland loop. Nou, tv is het, hè? Ja, oké. Wat ben je aan, man? Ik ga naast een verhuizing. Dus dan toch ik even bananendozen ophellen. Juist. Ben dat de beste dozen? Ja, dat zijn de beste dozen om in te pakken. Want dan sluit alles eruit. Oké. Dus jij hebt specifiek vregen om bananendozen? Ik heb specifiek vregen om bananendozen. Maar er weer net zo volle, want hun moeten ze zelf ook weer broeken. Oh ja. Dus ze ben wel gewild? Ja, het is hier, ik heb erom vregen en ik heb ze kregen. Het ben maar draaien, maar ik ben er tevreden mee. Oké. Maar ik zie jou. Nee, dat ben maar draaien, hey, omdat bananendozen binnen ben ze op elkaar. Oh zo. Want anders kan je die bananen net vervoeren. Oké. Dus ik kan er wel voor jou van maatje als worst. En Geo dat ik doe? Ik denk het wel. Dat je me rare vragen. Waarom ga je op verhuizing? Omdat het me heel net voldoet. Oh? Dus daarom ging ik verhuizen. Hoe Het is Mallorca, het is in Mallorca. Ja. En ik ben graag in de tuin bezig. Okay. En daar is de AJ-tuin. Daarom ging ik verhuizen. En dan mijn hartelust in het tuintje bezig? Nee, dat mag daar net, maar ik doe het al stiekem. Maar hoe zou mooi dat net? Omdat het van een gemeente is. Oh?
Dus jouw team wordt bijgehouden door de gemeente? Ja, officieel wel, maar ik kan toch stiekem zelf wel wat doen. Stiekem met een plantje hier en daar? Ja, nou ik heb wel bloemen bakken dus. Oh ja. Maar je En daar is wel een mooie, daar staat hier water en... Dus en hier heeft ik wel water, maar het is oorzaak. Ze is wat opsluiten. Oké. Maar je kan net samen even een viever graven in de tuin dus? Nee, dat kan niet. Nee.